fietsen. Ik kom hier 110 kilometer mountainbiken en ik ga er een prachtige dag van maken. Ik ben benieuwd wat deze mooie dag in het Limburgse gaat brengen. Niet eens op de helft. Zwaar genoeg. Het was vandaag weer een fantastische dag. We hebben ontzettend mooi weer, vreselijk getroffen ten opzichte van vorig jaar. We begonnen vanochtend met een zonnetje. Ik heb 2 keer 100 kilometer gefietst en 4 keer 30. Dus ik bedoel maar, en ik heb veel gezeten, dus een goede oefening voor het zitvlak. Ik heb vandaag de 105 kilometer gefietst, de gele lus. Prima afstand, mooi weer, leuke tocht. Het was een pittig tochtje, maar zeker volgend jaar weer van de prijs. De klimmetjes die ga je op een gegeven moment wel voelen. Dus dan is 55 kilometer prima. Het ging hartstikke leuk. Er waren een paar leuke klimmetjes erbij. Het was gelukkig beter weer dan vorig jaar. Veel tegen vandaag, maar het was wel een mooie route. De Limburgers hebben het goed voor elkaar hier. Dat is een geweldige tocht. Wat vond jij ervan, Willy? Mooi weer, daar hebben ze goed geregeld. 2 keer 70 kilometer, echte jongens. Het was een topdag. Lekker meer en nu een welverdiend biertje.